Hallo, welkom in deze derde videoles voor 6 AVV. En we zijn er dan eindelijk, hè? Ja, het werd ook wel een beetje tijd, zeker. Voor een lessenreeks die de titel Geschiedenis van de Blues heeft, duurde het eventjes vooraleer we eindelijk echt aan het genre zelf zijn toegekomen. Maar vandaag is het dus zover. Vandaag bespreken we de verschillende wetenswaardigheden over het thema blues. En we voegen er ook meteen een grote naam aan toe. Is dit de laatste les over dit thema? Tuurlijk niet. Mijn presentatie bij dit onderwerp telt ongeveer 79 slides en met een beetje geluk hebben we er daar vandaag 47 van behandeld. Er volgen dus wellicht nog een tweetal lessen vooraleer we nog een laatste onderwerp kunnen aansnijden. Maar dus, de blues. Iedereen klaar? Vooruit dan. De blues is uitgevonden tijdens een kaasfondue. Nee, dat is niet waar. De blues is een smeltkroes van heel veel invloeden. En als ik smeltkroes intik op Google afbeeldingen, dan kwam ik bij een afbeelding van een kaasfondue, dus daardoor. Sorry. Maar goed, wat zit er in die smeltkroes? Wel, het eerste kennen we, daar hebben we het al uitgebreid over gehad, dat is de zwarte muziek uit de tweede helft van de 19e eeuw. Zo hebben we de Afrikaanse traditionele muziek, de field hollers en de field calls, gospel en negro spirituals en de minstrel shows. Al zitten die minstrel shows natuurlijk ergens tussen de zwarte en de blanke muziek. Daarnaast is er zeker ook blanke invloed. En welke invloeden zijn dat dan? Wel, vanuit de white hollering, je weet nog wel, die volkskunst, en de Ierse, de Keltische volksliederen, die zijn ook meegenomen in de vergelijking. En dan krijg je dus die smeltkroes. Alles samen in één pot gegooid en is goed gemixt. Dat is de blues. En als we dan een specifieke wisselwerking kunnen bekijken, dan is het die tussen de blues en de field hollers. Want enerzijds had je een invloed van de field hollers en de work songs op het ontstaan en de ontwikkeling van de blues. Die spreekt een beetje voor zich. Maar er was ook een omgekeerde beweging. De invloed van de blues en vooral van die eerste opgenomen bluesnummers op de ontwikkeling van de hollers. Mensen hoorden dat en gingen dat gebruiken in die field hollers. Sommige van de vroege bluesopnames tonen trouwens nog de sterke link tussen beide genres aan. Een voorbeeld van die vroegste opnames is Mistreatin' Mama. Zeker is het beluisteren waard. Enigszins triest, maar wel een prachtig nummertje. Het nummertje werd opgenomen in 1927. Field hollers of hollers werden vanaf midden de jaren 30 ook opgenomen. Ja, dat de blues is ontstaan in de VS, dat weten we. Maar waar precies? Wel, dan moeten we gaan kijken naar het zuiden van de Verenigde Staten. Daar bevindt zich een specifiek gebied dat we de Mississippi Delta noemen. Misschien ben je dat al tegengekomen in de lessen aardrijkskunde. En dat bevindt zich tussen Memphis en New Orleans. Het gebied is hier aangeduid met een katertje. En in dat gebied bevindt zich ook New Orleans, dus, zoals gezegd, dat is ook de bakermat van de jazz. We weten nu waar en waaruit de blues is ontstaan, maar van waar komt die naam dan, de blues? Wel, daarvoor moeten we kijken naar iets wat we kennen in het Engels, namelijk feeling blue. En dat is een gevoel dat gelinkt is met droefnis, melancholie, verlies en rouw. De aanduiding blue, of de kleur blauw voor rouw, is afkomstig uit de zeilscheepvaart. Heel wat van onze uitdrukkingen in het Nederlands zijn trouwens ook afkomstig uit de scheepvaart. Maar in dit geval is het te herleiden op het moment waarop een schip tijdens de reis een kapitein of een andere officier verloor. Dan ging het schip voor de rest van de reis een blauwe vlag voeren. En dat niet alleen, er werd ook een blauwe band rond het hele schip geschilderd voordat het de thuishaven binnenliep, zodat de mensen op de kade konden zien dat er iemand was overleden. Een andere etymologische verklaring vinden we in de uitdrukking The Blue Devils. Dat werd gezegd van iemand die nogal melancholisch en triest was, maar dus een gelijkaardige gevoelswaarde als de vorige verklaring. Etymologie is trouwens woordverklaring of van waar de woorden oorspronkelijk afkomstig zijn. Dat zou je waarschijnlijk wel moeten gezien hebben in Nederlands.
Dat idee van de Blue Devils was trouwens terug te voeren op een komische eenacter, zijn kort toneelstuk, genaamd Blue Devils uit 1798. We kunnen voor de verklaring van dat begrip zelfs nog verder terugkeren naar de jaren 1600 in Groot-Brittannië. Daar werd er gesproken over de Blue Devils wanneer men verwees naar intense visuele hallucinaties die gepaard gingen met een bruske ontwenning van alcoholgebruik. Geleidelijk aan verdween het woord devils uit de term en verbreedde de betekenis, waardoor we weer uitkomen bij wat we nu nog kennen, feeling blue, een gevoel van irritatie, depressie, tristesse, melancholie. Trouwens, die link met alcohol is wel altijd een beetje blijven hangen aan blues. Er wordt zelfs soms nog gesproken over blues en booze. Tegen de jaren 1800 werd de term blues namelijk in de VS geassocieerd met het drinken van alcohol. Meer zelfs, de term blue of blues is ook zichtbaar in de naam van de religieuze Blue Law. En dat is een wet die de verkoop van alcohol op zondag verbood. Die wet is trouwens lang volgehouden. In Indiana, in de Verenigde Staten, is die wet zelfs pas afgeschaft op 28 februari 2018. Dat is helemaal nog niet zo lang geleden. En dan is het tijd voor een belangrijke madame. De vroegste geschreven verwijzing naar The Blues is te vinden bij Charlotte Forten Grimke. Zij was, zoals dat destijds heette, a free woman of color en zij leefde in Pennsylvania. Zij was ook lerares in South Carolina en ze gaf les aan slaven en vrijen. Dat wil zeggen dus zowel slaven als vrije, wellicht ook zwarte personen. Later werd zij ook activiste en dichteres. Nu, de historici zijn niet zo sympathiek geweest, want ze hebben in haar dagboek gesnuisterd en wat schreef Charlotte Forten Grimke op 14 december 1862, op 25-jarige leeftijd trouwens, "Today I came home with the blues." En zij beschreef daarmee haar eenzaamheid en eigenlijk ook een vorm van zelfmedelijden. Klinkt allemaal niet zo positief, maar ze overwon deze depressieve gevoelens wel en ze schreef er liedjes over. Zoals het liedje Poor Rosie, dat werd uiteindelijk bekend en populair onder slaven. Charlotte Forten Grimke is, zoals ik zei, een belangrijke madame. Zij gaf zelf aan dat deze muziek niet gezongen kan worden zonder een vol, bezwaard hart en een getroubleerde geest. Die woorden, die beschrijving van die muziek, is inspiratie geweest voor ontelbare bluesnummers. Dank u wel, Charlotte Forten Grimke. En dan gaan we naar de eerste officiële associatie tussen het gevoel de blues en de muziek de blues. Dat is te vinden in een nummer van Antonio Maggio in 1908, en dat heet I Got the Blues. Dat is eigenlijk eerder een ragtime, maar daarover dus later meer. De eerste bluescompositie die gecopyright is, zoals dat met een lelijk woord heet of wordt benoemd, die dateert van 1912. De compositie heet Dallas Blues van Hart Wand. En je kan eens luisteren. Link je dat al met de blues zoals jij die kent, of helemaal niet? Misschien is de duidelijkste link met wat wij nu onder blues bestaan wel te vinden in de lyrics. Daarin worden toch wel behoorlijk wat negatieve gevoelens beschreven, zoals in de frase of in het stukje When your money's gone, friends have turned you down, and you wander around just like a hound, or a lonesome hound. Dat is toch niet al te vrolijk, hè? Maar, is dat nu allemaal wel waar? Wat ik hier zit te zeggen. Dat ontdek je achter de link die ik in de beschrijving van deze video heb gezet. Veel plezier daarmee. Ja, als je die link nu hebt bekeken, dan zou je kunnen denken dat ik heb gelogen. En dat ik het helemaal bij het verkeerde eind heb. Dus dat de blues niet geboren is in Mississippi, dat het helemaal niet triest is. En dat ik dus allemaal onzin heb uitgekraamd. Of je zou kunnen denken dat die man uit het filmpje onzin verkoopt. Dat hij het bij het verkeerde eind heeft en dat hij onzin uitkraamt. Ja, wie zal het zeggen? De waarheid ligt waarschijnlijk wel ergens in het midden. En er zal van allebei wel iets aan zijn. Wat heel moeilijk te ontkennen is, is het feit dat
bluesmuziek toch wel heel vaak een trieste lading heeft en dat Mississippi sowieso wel een rol heeft gespeeld in de ontwikkeling van de blues. We gaan verder met een paar kenmerken. Het eerste kenmerk van die vroege blues is het call-and-response patroon, bekend van de worksongs en de spirituals. Daar hebben we ondertussen toch al voldoende bij stilgestaan. Een tweede en een derde kenmerk. De blues toonladder. Dat is een typische toonladder waarbij je die blues kan opwekken. Dat is een gevoel dat daarin ligt. En, derde kenmerk, de typische akkoordenprogressie. Dat betekent een volgorde van begeleidende akkoorden die ervoor zorgen dat je in een bluesstructuur terechtkomt. En de bekendste akkoordenprogressie, de bekendste structuur, is de 12-bar blues. Als je in een bluesclub of een jazzclub binnenstapt en er staan muzikanten op het podium en je zegt, gaan we jammen, als je zelf een muziekinstrument speelt, zullen we eens een 12-bar blues spelen en dan geef je daar een toonaard bij, dan zouden die mannen direct moeten weten waar het over gaat en zou je meteen moeten kunnen starten. Een laatste kenmerk is het gebruik van blue notes. En dat worden ook wel eens worried notes genoemd. Dat zijn typische noten die zo tussen twee noten hangen en die een heel triest, een wringerig gevoel, een ongerust of worried gevoel weergeven. Om even verder te gaan op die blue notes uit de vorige slide, die zouden al voor de eerste officiële vermelding van the blues als muziekstijl hebben bestaan. In de compositie A Negro Love Song van de Engelse componist Samuel Coleridge Taylor zijn er al zogenaamde blue third en seventh notes te horen. Maar let op mensen, als je naar de links van de vorige slide gaat, kijk en luister daar niet te lang naar, want dat is wel behoorlijk technisch hoor. Daarnaast, ook de African-American componist W.C. Handy beschreef een unieke ervaring op de trein in Tutwiler, Mississippi rond 1903. En wat beschreef hij? Dat is het volgende. A lean, loose-jointed negro who had commenced plucking a guitar beside me while I slept. His clothes were rags, his feet peeped out of his shoes. His face had on it some of the sadness of the ages. As he played, he pressed a knife on the strings in a manner popularized by Hawaiian guitarists who used steel bars. The effect was unforgettable. His song, too, struck me instantly. The singer repeated the line, "Going where the Southern Cross, the dog," three times, accompanying himself on the guitar with the weirdest music I had ever heard. En sorry voor mijn Engelse uitspraak. Die is niet perfect, nee. Voilà, en dan is het tijd om eens naar de grote namen uit de geschiedenis van de blues te gaan luisteren en kijken. Als je de PowerPoint online terugvindt trouwens, dan kan je achter deze afbeelding, waarop Blues Origins staat, kan je een link vinden naar dezelfde of naar de gelijknamige Spotify playlist, waarin je enkele van de vroegste bluesnummers kan horen. De eerste belangrijke naam waar we meteen gaan naar kijken en luisteren is W.C. Handy. Jazeker, diezelfde van de ervaring met de muzikant op de trein. Hij was een van de eerste bluescomponisten en hij is geboren in Florence, Alabama in 1873. Al vanaf zijn jonge jaren toonde hij zich een groot muzikaal talent en hij had een voorkeur voor populaire zwarte muziek die hij in zijn omgeving hoorde. Maar, het zou niet spannend zijn als er geen maar was, er was een verbod van zijn familie om zich daarmee bezig te houden. Hij mocht helemaal niet met die populaire zwarte muziek bezig zijn. Dus, en dit verhaal hebben we in de loop van de muziekgeschiedenis al verschillende keren tegengekomen, dus kocht hij stiekem een cornet en leerde zichzelf deze te bespelen. Wat is een cornet? Dat is een vorm van een trompet, je ziet het op de afbeelding. Wat is een autodidact? Dat is iemand die zichzelf iets leert. Vervolgens werd hij leraar, maar hij bleef gepassioneerd door muziek. Hij ontvluchtte Alabama met het Lauzetta Quartet. Daarmee speelde hij op de wereldtentoonstelling in Chicago en hij kwam terecht in St. Louis. En St. Louis heeft hem deugd gedaan, want hij vond daar een echtgenote. In 1896 sloot hij zich aan bij het reizend muziekgezelschap Mahara's Minstrels
Hij werd daar bandmaster en trad met die Mahara's minstrels op tijdens feesten en hij reisde door de VS en Cuba. Zo deed hij natuurlijk veel kennis op over diverse zwarte stijlen. Ja, en de cirkel moet rondgemaakt worden. De Mahara's minstrels traden op in Alabama en W.C. Handy besloot om zich hier opnieuw te vestigen. Daar ging hij aan de slag bij de enige zwarte universiteit van de staat. En opnieuw is daar een lekker maar, geldende opvattingen over zwarte muziek waren helemaal anders dan de zijne. Dat is een beetje een vieze, een rare situatie. Zwarte intellectuelen, dus degenen die in die universiteit aan de slag waren, die beschouwden zwarte muziek, dus hun eigen culturele erfenis, als minderwaardig. Het contrast tussen zijn mening en de mening die heerste aan die universiteit zal ongetwijfeld ermee voor gezorgd hebben dat hij in 1909 Alabama definitief verliet en hij vestigde zich in Memphis. Daar schreef hij zijn inmiddels wereldberoemde Memphis Blues en dat is het resultaat van zijn rijke ervaring met zwarte muziekstijlen die hij dus in het verleden in al die bands had opgedaan. Die Memphis Blues is dus zeker het beluisteren waard, wordt trouwens ook als eerste bluesnummer uit de geschiedenis opgenomen door de Victory Military Band in 1914. Ja, en dan gaan we het hierbij laten mensen, want ik merk dat ik al stevig over mijn 15 minuten zit. De volgende keer werken we de figuur van W.C. Handy af en gaan we verder met nog een paar grote namen uiteraard. Bij deze les vraag ik jullie om zeker de TED-talk van ergens halverwege volledig te bekijken. De vraag dus, is de blues born in Mississippi? Klopt dat? Is dat waar of niet? En beluister ook maar een aantal fragmenten van de nummers die ter sprake zijn gekomen. Kan altijd helpen om het beeld van die muziek nog beter op te roepen. Ten slotte ook nog, en net zoals bij de vorige twee lessen, de Google Form invullen, want dat kan je punten opleveren. Goed? Ik wens je alvast, het is nog eventjes, een aangenaam weekend en tot de volgende keer. Dag!